De Sangha wordt uitgenodigd om terug te keren tot haar ademhaling, zodat onze gezamenlijke energie van volle aandacht ons samenbrengt als één organisme en ons laat stromen als een rivier, zonder afscheidingen. Laat de hele Sangha ademen als één lichaam, zingen als één lichaam, luisteren als één lichaam, de grenzen van een denkbeeldig zelf doorbreken en ons bevrijden van het meerderwaardigheidscomplex, het minderwaardigheidscomplex en het gelijkwaardigheidscomplex. Avalokiteshvara, by practicing deeply with the insight that brings us to the other shore, suddenly discover that all of the five skandhas are equally empty, and with this realization he overcame all ill-being. Listen, Shariputra, this body itself is emptiness, and emptiness itself is this body. This body is not other than emptiness, and emptiness is not other than this body. The same is true of feelings, perceptions, mental formations, and consciousness. Listen, Shariputra, all phenomena bear the mark of emptiness. Their true nature is the nature of no birth, no death, no being, no non-being, no defilement, no purity, no increasing, no decreasing. That is why
phenomena which are the six sense organs, six sense objects, and six consciousnesses are also not separate self-entities. The 12 links of interdependent arising and their extinction are also not separate self-entities. Ill-being, the causes of ill-being, the end of ill-being, the path, insight, and attainment are also not separate self-entities. Whoever can see this no longer needs anything to attain. Bodhisattvas who practice the insight that brings us to the other shore see no more obstacles in their mind, and because there are no more obstacles in their mind, they can overcome all fear, destroy all wrong perceptions, and realize perfect nirvana. O Buddhas in the past, present, and future, by practicing the insight that brings us to the other shore, are all capable of attaining authentic and perfect enlightenment. Therefore, Shariputra, it should be known that the insight that brings us to the other shore is a great mantra, the most illuminating mantra, the highest mantra, a mantra beyond compare, the true wisdom that has the power to put an end to all kinds of
mọi người, thế nhận được giác ngộ cho hóa lòng Bồ Đề. Nam mô Buddhaya. Về hương pháp trong con xin nguyện cho mọi người. Nam mô các pháp môn cùng lên đường chuyển hóa. Nam mô Dharmaya. Về hương pháp trong con xin nguyện cho mọi người xây dựng nên bốn chung nhiếp hóa được muôn loài. Nam mô Sanghaya. Buddhaṃ saranam gacchāmi. Dhammam saranam gacchāmi. Sangham saranam gacchāmi. So, dear respected brother and sister, we will listen to three sound of bell before we begin. Lieve gerespecteerde broeders en zusters, we luisteren naar 3 klanken van de bel voordat we gaan beginnen. When we listen to the bell, we learn to go back to our in breath and our out breath. En als we naar de bel luisteren, dan leren we om terug te gaan naar onze inademing en uitademing. We feel our body and we relax our body. We voelen ons lichaam en we ontspannen ons lichaam. I hope that the children can sit beautifully. Ik hoop dat de kinderen ook heel mooi kunnen zitten. You can sit beautifully with your back straight and your shoulder relaxed. Je kan mooi gaan zitten met je rug recht en je schouders ontspannen. And you can put your knee like this. En je kunt je voeten zo doen als hij voordoet. Yeah. And put your knee like this so you feel very comfortable and stable. En je knieën op de grond, zodat je heel comfortabel en stevig voelt. Our body is related to our mind. Ons lichaam is verbonden met onze geest. When our body is straight, solid, then our mind will be straight and solid. Als ons lichaam rechtop en stevig is, dan zal onze geest ook rechtop en stevig zijn. And you keep your back straight, but relax. And you put your hand on your knee like this, or in the front of your belly. Zo, je houdt je rug recht, maar je schouders ontspannen en je legt je handen in je schoot of op je knieën. She's sitting very beautiful. Zij zit heel mooi. Yeah. Heel goed. And she's sitting very beautifully. En zij there. ook. Ja. Yeah. So you can learn like these two ladies. Jullie kunnen het net zo leren als deze 2 meisjes. I would like to tell you a story when I was very young. Ik wil jullie graag een verhaal vertellen van toen ik nog heel klein was. When I was very young, I liked drawing.
drawing. Toen ik nog heel klein was, dan hield ik van tekenen. I learned a technique of drawing square grid on the picture. Ik leerde techniek om met A square grid on the picture. You know, we make a square grid like this. je maakt een soort 3D perspectief op een plaatje of op een foto. And then from these grid, then we can draw. We draw another grid on our paper and we draw the picture. Dus we maken eerst lijntjes op een echte foto. En daarna kunnen we die foto natekenen op een papier waar we ook lijntjes eerst op tekenen. And I like to draw the map of Vietnam. En zo tekende ik de kaart van Vietnam. And I draw, and I was very happy that I draw a very beautiful map. En ik tekende en ik was heel blij dat ik een hele mooie kaart had gemaakt. And then I didn't know how to write very beautifully. En ik kon niet zo mooi schrijven. So I asked my sister to write the letter on the map for me. Dus ik vroeg mijn zus om de namen of de letters op de kaart te schrijven voor mij. But my sister didn't pay a lot of attention, so she write the wrong name on the map. Maar mijn zus lette niet zo goed op, dus ze schreef de verkeerde namen op de kaart. For example, it should be to be Köln, but she write Hamburg. Bijvoorbeeld, het moet Keulen zijn, maar dan schreef ze Hamburg. And when she finished writing, I looked at it and I was so angry. En toen ze klaar was met schrijven, toen keek ik ernaar en toen was ik zo boos. And then because I was so angry, so I hold the map up and I tear. I use the pen and I do like this on the map. En omdat ik zo boos was, toen pakte ik de map en ik kraste alles door op de kaart. I was very angry at the time. En ik was heel boos toen. I don't know whether you have experienced some kind of anger before. Ik weet niet of jullie wel eens boos zijn geweest. Anyone? Iemand? Wie is er wel eens boos geweest? Yeah, you want to tell your story? Wil je je verhaal vertellen? Wie wil het vertellen? Wie wil iets vertellen over boos zijn? Wat gebeurde er toen? Het is een hele tijd geleden hoor. It's a very long time ago. Oké, ik weet iets. Nou, ik was met mijn broertje aan het spelen. I was playing with my brother. En we speelden een spel. En dan moest je met Kapla-blokjes huizen omgooien. It was a game and you have to throw houses with blocks. En toen pakte ik wat blokjes en toen vond mijn broertje dat ik te veel blokjes pakte. And then I took some of these blocks and then her brother thought that she took too many. En toen werd ik een beetje boos, maar toen legde ik een paar blokjes terug en toen was het weer goed. But then I was a little bit angry, but then I put back a few of them and then it was okay. Wow, you are so good. Je bent zo goed. You didn't have so much anger like me. Je was niet zo boos als ik. Any other? Iemand anders die ook zo heel boos was, net als hij? Ik was een keer op school. Was at school? Toen waren er een paar jongens aan het voetballen. There were a few boys playing football. En toen wou ik meedoen, alleen er is een heel irritant jongetje in de klas en die vindt het nooit goed als ik meedoe. And she wanted to participate and then there was a very not nice boy in the class and he never wants her to participate. En toen ging die elke keer als ik vroeg of ik mee mocht doen, ging die een ander smoesje verzinnen zodat ik niet mee kon doen. And every time she asked if she can play with them and he made up another reason for her not to be able to play with them. And then, hoe voelde je toen?
Ja, toen was ik boos en verdrietig. And I was angry and sad. So Yael said that she was very angry and sad. Dus ze zei dat ze heel boos en heel verdrietig was. When I was young, Toen ik jong was, it's also there's some from time to time I was sad also. was ik ook wel eens verdrietig. When I go to school, Als many ik, times I forget my things like pens and book in school. als hij naar school ging, dan vergat hij vaak zijn dingen, zijn pennen of zijn boeken op school. I go to school, I bring something, then when I come home, I don't have it anymore. Dus ik ging naar school en dan nam ik iets mee naar school, maar als ik dan naar huis ging, dan had ik het niet meer. And then later on, so from time to time I feel very sad about forgetting things. En zo soms was ik heel verdrietig dat ik zoveel vergat. So later I found a technique. En later bedacht ik daar een techniek op. Before I go to school, whatever I put a thing in my suitcase, how do you say, folder, the folder or the folio or something like that. Then I write out one pen, so two book, one ruler or something, and I put this piece of paper inside this folio. Dus als hij dan zijn tas pakte om naar school te gaan, dan maakte hij een briefje met alles wat erin zat. Dus dan schreef hij op 1 pen, 2 boeken en een liniaal. En dat briefje, dat deed hij dan in zijn tas. And then before I leave the school, I take this piece of paper out and I check. En dan voordat hij weer wegging uit school, terug naar huis ging, dan pakte hij dat briefje weer uit zijn tas en dan controleerde hij of hij alles wel in zijn tas had zitten. And I look for everything. I put it into the folio and make sure that it's there. Then I bring it home. Then I solve the problem. Ja. Dus hij zocht alles bij elkaar en dan stopte hij het in zijn tas. En als hij alles had, dan ging hij weer naar huis. En zo had hij het probleem opgelost. Did anyone of you forget something in the school? Heeft iemand van jullie wel eens iets vergeten op school? Many times. Vaak. Many times. So as a human, we've experienced anger and sadness. It is very natural. Dus als mens zijn we soms wel eens boos of verdrietig en dat is heel normaal. As a human, we forget things. It is very natural. En als mens vergeten we ook wel eens iets en dat is heel normaal. But when I use a piece of paper to write down what I have in the folio, I didn't know that I am practicing something called the mindfulness. Maar toen ik het papiertje gebruikte om op te schrijven wat ik in mijn tas stopte, toen wist ik niet dat ik iets oefende wat aandacht, mindfulness betekende. Mindfulness is something that when you do, you know that you are doing that. En aandacht of mindfulness, dat betekent als je iets doet, dan weet je dat je dat aan het doen bent. So when I put anything into my folio, I take a piece of a paper and I write down one pencil, one ruler. I'm practicing mindfulness. Dus als ik dan mijn tas aan het pakken was en een papiertje had en daarop schreef 1 potlood, 1 liniaal, dan oefende ik mindfulness. The piece of paper helped me to increase my awareness of what I put into the folio. Dus dat stukje papier hielp me om ervoor te zorgen dat ik me meer bewust was van wat ik in die tas stopte. And that's called mindfulness. En dat heet mindfulness. And you know, children can also practice mindfulness. Dus kinderen kunnen ook mindfulness beoefenen. Okay, let's play a game. We doen nu een spelletje. Yeah? Okay, you raise your hand slowly. Kun je langzaam You sit je very hand slowly. omhoog brengen? Raise your hand slowly. Heel langzaam je hand omhoog And when you brengen. raise your hand slowly,
you know that you are raising your hand. En als je je hand langzaam omhoog brengt, dan weet je dat je je hand langzaam omhoog brengt. Are you there with your hand? Ben je bij je hand? Keep going. Ja, blijf maar doorgaan. Are you aware of your hand? Ben je bewust van je hand? Keep raising. Ja, ga nog hoger. Stop there. En nou stoppen. And then you put it down slowly. En dan ga je het langzaam naar beneden brengen. Who among you can follow the movement of the hand continuously? Wie van jullie kan de hele tijd bij de beweging van zijn hand blijven met zijn aandacht? Wonderful. Heel goed. When you raise the hand, but you are only with your hand, but you don't think of anything. Als je je hand omhoog brengt en je bent alleen maar met je aandacht bij de hand en je denkt nergens anders aan. Who can do that? Wie kan dat? Wonderful. Okay, let's try again. Yeah? Ja, Try nog again. een keer. We Try proberen again. nog een keertje. Try again. Put the hand here. Zet je hand op je knie. You know that your hand is here. Yeah? En je weet dat je hand op je knie ligt. And you put your mind into your hand. En nou stop je je geest in je hand. Yeah? And you raise your hand slowly. En nou ga je langzaam omhoog met je hand. Stop. Then from here, you lower it. Van hier ga je weer naar beneden. Okay. Good. Who can do it Goed better zo. this time? Who can Bij wie follow ging your het hand beter? completely? Bij wie ging het beter? Wie kon zijn hand helemaal volgen? Wow, wonderful. You are learning something. Fantastisch, jullie hebben iets Fantastic. geleerd. The adult give the children the hand. Yeah, wonderful. Now, the next thing. En het The volgende. next thing, when we raise the hand, Als we de hand we omhoog aware of the brengen, hand. But when we raise up, we follow our in-breath. en nu doen we hetzelfde. Dus als we de hand omhoog brengen, dan zijn we ons bewust van de hand. Maar we volgen ook onze inademing. And then when we finish with in-breath, we lower the hand with the out-breath. En dan als we klaar zijn met de inademing, dan brengen we de hand weer omlaag met de uitademing. Okay, let's try this time to see how Proberen nog it een keer. will be easier with the We gaan kijken of De- het makkelijker is. hopping of the breathing. Yeah? Okay, put the hand here. Dus doe de hand weer naar beneden, op je knie. Okay, put the hand here. And remember, Op je knie. in breath, you raise the hand up. En inademing ga je hand omhoog. Ready? Klaar. Now we go. En nu gaan we. Out breath. Uit. In breath. In. Out. Uit. Okay, good. Oké, How do you goed. feel? With your breath, it voel will be je? easier to know your hand. Is het makkelijker met je ademhaling om bij je hand te blijven? Ja, Now, this is a practice that you aware of your hand.
Dit is een beoefening waarbij je bewust bent van je hand. Now, the next thing is to take care of your anger and your sadness. En nou is het volgende om voor je boosheid en voor je verdriet te zorgen. I said that as human, it is very natural for us to experience anger and sadness. Als mens is het heel normaal voor ons om boosheid en verdriet te hebben. But we, who are the student of the Buddha, Maar wij zijn leerlingen van de Boeddha. we are very fortunate that we know the way how to take care of our anger and sadness when it happens. En we hebben veel geluk dat we weten hoe we voor onze boosheid en onze verdriet moeten zorgen als het gebeurt, als we dat voelen. When I was young, nobody teach me how to take care of my anger. Toen ik jong was, heeft nooit iemand me geleerd hoe ik voor mijn boosheid moest zorgen. Nobody showed me how to take care of my sadness. En niemand heeft me geleerd hoe ik voor mijn verdriet kon zorgen. And you are very fortunate that you come here En to this center. jullie hebben veel geluk dat jullie hier komen naar dit centrum. You can learn some technique to take care of your anger and your sadness when it happens. Je kunt wat technieken leren om voor je boosheid en je verdriet te zorgen als je je zo voelt. To experience anger and sadness is very natural, but to handle our anger and sadness, we become extraordinary. Dus het is heel normaal om je boos of verdrietig te voelen. Maar als je kunt omgaan met je boosheid en je verdriet, dat is heel speciaal. Everyone in the world will experience anger and sadness, and they don't know how to take care of their anger and sadness. Iedereen in de wereld is wel eens boos of verdrietig, maar ze weten niet hoe ze daarmee om moeten gaan. But whoever can master their anger and sadness, they are extraordinary. They are Superman. Maar de mensen die weten hoe ze met hun boosheid en verdriet om kunnen gaan, die zijn heel speciaal. Dat is Okay. Superman. Yeah. Okay, so I show you whenever you feel angry, anyone of you know how to do anything about it? En als je boos bent, weet iemand van jullie wat je dan moet doen? Wat je dan kunt doen als je boos bent? I want to hear your technique before I show you my technique. Eerst wil ik jullie techniek horen voordat ik je mijn techniek laat zien. In en uitademen. In, out, Breathing in, breathing out. breathing in, breathing out. Yes, very good. I'm breathing in and out very deeply Diep in en and uitademen. only thinking of my breath. En alleen aan mijn adem denken. Wonderful. Who else? Weglopen van die persoon waarop je boos bent, zodat je geen ruzie kan maken. Run away from the person that you're angry with so that you will not fight with him. Very good technique. Hele goede technieken. Anyone? Nog iemand? Okay, me. Yeah. Okay. Okay, I show you my technique. Ik laat jullie nu mijn techniek zien. I do what Yael said. Ik doe wat Yael zei. Yael. Yeah. That she said that I will leave the place where it caused me anger. Ik zal weggaan van de plaats waar ik boos van word, die mijn boosheid opwekt. I go to my room, for example. En ik ga bijvoorbeeld naar mijn kamer. And here's my technique. En dit is mijn techniek. You know what I do? Weet je wat ik doe? Any guessing? Raad eens. Mediteren. Meditate. Hoe? Zitmeditatie. Sitting meditation? Sitting meditation? Mhm. Yeah, that's one technique. Yeah. Ja, dat is een techniek. Drawing? Drawing. Drawing. Yes, that's another technique. Ja, dat is ook een techniek. But I do some technique.
But ik gebruik een bepaalde techniek. Ik denk. I'm thinking. And this is my technique. Dit is mijn techniek. Wandelmeditatie. Walking meditation. That's very good. That's very Is heel good. goed. But I was so angry, so I couldn't do those thinking, those techniques. Ik was zo boos dat ik al die dingen niet kon doen. That's a pity. Tai Chi. Tai Chi, that's very good technique, but I'm so angry that I couldn't do Tai Chi, follow my breathing, walking meditation, sitting meditation. I couldn't do all of that. Ik was zo boos dat ik geen Tai Chi kon doen, geen loopmeditatie, geen zitmeditatie. Dat kon ik allemaal niet doen. Hebben we het nu over de tekening? And did you talk about the drawing? The drawing, yeah. But I was so angry, I couldn't draw neither. Is te boos om te tekenen? Was het met pen of met potlood geschreven? En was the drawing in pencil or in pen? Either one is okay. Het maakt niet uit. Jawel, want potlood kun je uitschrijven. Potlood kun je uitschrijven en pen niet. Als het met potlood geschreven was, kon je de kaart zelf even met pen eroverheen doen en dan het uitschrijven. En dan zeggen tegen je zus van, ja, doe het nu maar opnieuw en ik blijf erbij zitten of je niet het fout doet. Yeah, because if the map was written in pencil, then you could erase it with an eraser and you could tell your sister to do it again. Okay. That's very good. Ja, dat is heel goed. So I tell you my technique. Nou vertel ik jullie mijn techniek. Very simple. Heel makkelijk. I go to my room and because I was so angry, I lie down on my bed. Ik ging naar mijn kamer en omdat ik zo boos was, ging ik op mijn bed liggen. Because lie down is the most easy thing. Want liggen is het makkelijkste wat je kan doen. I don't have any more struggle. So let's lie down. Ik hoef niet meer te vechten, dus ga maar You liggen. want to lie Laten we down for a allemaal gaan moment? liggen. Lie down. Lie down. Lie down. When we are so angry, Als we zo boos zijn, we are like a tree in the big storm. dan zijn we als een boom in een hele grote storm. And we can do many bad things. En dan kunnen we hele slechte dingen doen. Like me, when I was so angry, I used the pen and I crushed the paper. Dus bijvoorbeeld toen ik heel boos was, toen pakte ik een pen en ik kraste alles door. So when I lie down on the floor, I feel the earth underneath my back. En als ik op de grond lig, dan voel ik de aarde onder mijn rug. I feel the vastness, the greatness of the earth. Ik voel hoe groot en hoe geweldig de aarde is. I feel the great solidity of the earth underneath my back. En ik voel dat de aarde, de grond onder mijn rug heel stevig is. So I take root into the earth. Dus ik wortel in de aarde. My anger is not able to take me away. En mijn boosheid kan me niet meer meeslepen. And then I use the technique of follow the breathing with my hand. In, raising my hand up. En dan gebruik ik de techniek van de adem volgen met mijn hand. Dus ik adem in en ik breng mijn hand omhoog. And out, I put my hand on my abdomen. En uit, dan leg ik mijn hand op mijn buik. You want to do that? Wil je dat ook eens proberen? Put your hand in, raise your hand in, up. breng je hand omhoog. And out, put En your hand, uit. your abdomen. Leg je hand op je buik. And when I'm aware of my hand, En als ik I rub myself. Als ik me bewust ben van mijn hand, dan strijk ik over mezelf heen. I send a lot of love to myself. En ik zend heel veel liefde naar mezelf. Because when I'm angry, there's a lot of fire within me. Want als ik boos ben, dan zit er veel vuur in me. So I rub myself with love. Dus ik strijk mezelf met liefde. I'm aware of my hand
And I rub myself with my body with love. Ik ben me bewust van mijn hand en ik strijk over mijn lichaam met liefde. And I tell myself, it is okay. En ik zeg tegen mezelf, het is oké. You want to do that? Wil je dat proberen? Put your hand Leg je hand first on the side of your body. naast je lichaam. Then breathing in, raise your hand up. Als je inademt, dan breng je je hand omhoog. And out, put your hand on your Uit. abdomen. Dan leg je je hand op je buik. And then you begin to rub your body. En dan begin je over je lichaam te strijken. You really rub your body. You feel the contact Je between your voelt hand and het your body. contact tussen je hand en je lichaam. You rub your body with love. Strijkt over je lichaam met liefde. You imagine that your mother is taking care of you, or someone who loves you the most is embracing you and taking care of you. En je stelt je voor dat je moeder of iemand anders van wie je het allermeeste houdt, je omarmt en voor je zorgt. Yeah. Mm. Yeah. And you feel a lot of love En je coming voelt into you. veel liefde. And you tell yourself, it's okay, everything's fine. En dan zeg je tegen jezelf, het is oké, alles is in orde. And you enjoy your in-breath and your out-breath when you are doing that. En terwijl je dat doet, geniet je van je inademing en je uitademing. So today, you go out and you practice this. Dus vandaag, als je naar buiten gaat, dan kan je dit oefenen. You just learn the technique now, but you need to practice in order to make it perfect. Dus nou leer je de techniek, maar je moet eerst oefenen voordat je het weer helemaal perfect kan doen. And when you come home, when you are angry with your mother or your father or your brother and sister, En als je dan thuis komt en als je dan een keer boos bent op je vader of je moeder of je broer of zus, or your friends who didn't treat you very nice in the school, of je vrienden die niet aardig voor je zijn op school, you can go back to your room, lie down and embrace yourself with love. dan kun je teruggaan naar je kamer en gaan liggen en dan jezelf met liefde omarmen. You will feel much better. En dan voel je je veel beter. And when you feel better, your mind becomes very clear. En als je je beter voelt, dan wordt je geest heel helder. And you know what to do with your mother, your father or your friends. En dan weet je wat je moet doen met je moeder, je vader of je vrienden. Okay? Oké? Okay? Can you do that today? Can you jullie practice today? Kunnen jullie dat oefenen vandaag? Tomorrow I will ask you again. En morgen vraag ik het weer. Okay? Whether you do it today. Of je het hebt gedaan vandaag. Okay, now you can stand up. En nu And, kunnen jullie opstaan bow to turn around. en omdraaien. Turn around. With your body very straight. Met je lichaam Remember, heel recht. your body is related to your mind. So your body have to be very straight. Yeah? Je lichaam is verbonden met je You bow geest. down. Dus je moet heel recht zijn en dan buig je. Thank you, children. Dankjewel, kinderen.